Nou, goeie. Goeie. Iemand waan. We zien te kletsen. Ja. Even een krinkje spuien nemen ze dat, hè? Krikjes spuien? Ja, net? Ja, daar heb ik nog nooit van je, maar Nee, hè? nee. Oh, ja, dat... en wat doe je hem? Nou, ik ben even op zoek naar leuke verhaaltjes. Oké. We zien een prachtige John Deere hier staan. Dus, Ja, ja. is dat die ding? Nee, hij wordt van een goede kennis van ons. Oké. Dus dan mag hem even broeken. Ja. En wat doe je dan even terug hier op een Nee, keer? ik ben goed aan het werk geweest, dus ik ben aan mijn het werk geweest. Oké. Net zo volle zin om te fietsen en ik moest een broek op het werk. Dus. Ja, broeksem ik nog. Ja, zeker. Wat doe je dan? Menen of BM'kes uitlopen. Dat doe ik het meeste notion werk. Oké. Het is net een hele naaie, toch? Nee, hij is van jongetje 64. Maar als je er nog keer uit? Ja, klopt. Ja, van de moon per ongeluk skeren, nou ja, dan mogen we weer even op naar je verfje natuurlijk. Oh ja? Ja, ik ga een cross op het dashboard. Oh. Ja. Met de eigenaar dat al? Nee, maar dat komt wel goed. Even een bochtje verkeerd inschatten of? Nee, ik moest uitwikkelen voor een oude auto en er stond een container op. Een lidsdikje onverlucht. Nou, toen nam ik de containerbak mee. Ja. Gelukkig gaan we er verder hoor. Oh. Oké. Hij heeft zelf ook nog trekkers of zo? Nee, Oké. nee, nog niet. Die komen er al. Ja? Ja. Is het wel een mooie hobby? Ja. En al in een mooie toertochtje staan. Ja. Het bloedt mooi, ja. Ja. Heb je direct mee te doen dan? Ik ga zelf niks meer, want ik wil oude brommers gaan. Maar nee, mijn vrouw had er jullie een motorrijbewijs, dus wij gaan met mooie waar wat de motor rijden en zulke soort dingen. Ja. Ja. Nou ja, een trekkerbroek wil ik bij maat van mij wel in. Dus ja, dat speelt steeds er eigenlijk wel. Dat. En als je het in het hok deelt, zei je doet er niks mee, dan wordt het er ook niet beter op. Nee. Dus met motorrijden dat begint nou weer een beetje, denk ik. Ik denk al dat het aandelijk weer wordt beginnen met mij dit waar, ja. Ja. Ik zou hem nog even wasken, maar ja, ik zit nu weer zo warm dat jouw jek net zo vol. En dan verdampt het water voor de kijk, dan bloei aan de gang, hè? Dat, Ja. Ja. Maar en de kwam hier langs en toch stuk met even een praatje. Ja, Hoe neem je dit alweer? Krikjes spuien. Krikjes spuien. Nou, dat familie van me is. Ik denk nou, dan mag ik maar even duik op. Oké. Ja, ik krijg een collega al zetten. Hier mooi de fietsje tussen tros zetten. Nou, ik kon een mooi mij rijden. Ja. Ik zei, je moet toch richting Jubbe hier. Ik zei, ik ga voor mij rijden. Weer in donker broek best. Dus. Oké. En nou, wat is nou nog doen? Ik zal nou weer rond naar Beets. Oké. Ja, Daar moet je heen, hè? ja. Dan wen je ik zelf ook, dus ik moet nog een uur rijden. Ja, joh. Ja. Maar dat vind je toch wel mooi? Jawel. Ik vind een uur is allemaal voorbij. Ja? Ja. Maar vooral met deze, dat is allemaal klaar. Hij geeft maar 26, maar toch denk je van, nou, hij gaat aardig snel. Meestal die geen geduld gaan me inhalen. Maar ik ga net een meter voor hun aan de kant als geen opdringen. Nee, dan wachten ze. Maar dan, wie krijg ik zo? Alweer honden, nou, en dan krijg ik maar één vlak voor Delft. Ja, ik ga krijgen naar je toeter erop krijgen, dus ja, ik koek die toch een keer uittesten. En die doet het. Ja, die doet dat zeker. Ben de hoen nou nog aan het ziekje? Ja, ik denk het al. Ik zal avond niet weer omreden om mij te zien.